Je bent bij een Gariep om te zien hoe het met de gastvrijheid van Gariep stelt is. We zullen zien of we ergens een kop koffie, een stukje ballen of een pilsje krijgen kunnen. Goedemorgen. Wij zijn van Dynamiek in Gariep en wij komen te zien hoe gastvrij het Gariep is. Wij vragen dus af wij bij jou een kop koffie kunnen komen drinken. Nou ja, kom dan maar in, zou ik zeggen. Oké. Wij zijn wel aardig gastvrij. Dank u wel. De brief in de kies. Wie dit is breed en breed. Boete. Wat een prachtig mooi hoes. Ja, heel mooi huis. Ja. Je ben hier, hoe lang ben je hier? Wij zijn hier haast zo'n hier. Is het al een moe? Ja, dat is oké. Dit smaakt het wel, hè? Smaakt het, hè? Ja, dit smaakt het Ja. best. Nou, wij geven verder. Hartstikke bedankt. Jullie zijn hartstikke gastvrij. Graag En waar ben je ons in? Hoe gastvrij is Gariep? Dat zullen we uitziekje nou we de dag binnen. Goedemorgen SFV-man. Ah, goeiemorgen. Wij vragen dus al hoe gastvrij het Gariep is. Heel gastvrij. Wij wonen wel een drapje. Nou, dat mag kennen. Ja, lekker. Nou, hartstikke Je had bedankt. gewoon net vrij, dus dat wordt niks. Kan wie weer even verder? Ken jij maar even voor Ja, de nou, dank u wel. Nou jongens, hartstikke mooi. Ja, het beste maar, Ja, hè? de groet, nee. Jo. Hoe gastvrij is Gariep? Dat zullen we uitziekje nou we de dag binnen. Wij zijn van Dynamiek in Gariep. Wij Ja. zijn aan het kijken hoe gastvrij Gariep is. Ja, En wij vroegen ons af wat we hier een stukje brood konden eten. is wel prima, maar ik ben met opruimen bezig. Nou, dat maakt niet uit. Dat maakt niet uit. We gaan gewoon. Je was aan het opruimen, hè? Ja. Moet je nog stofzuigen? Ja. Dan moet je niet groot rood maken. Volgens mij er nog niet in thuis. Als ze bij wel thuis, als ze er net eten. Eten dan! Nou. Dat is net gastvrij. Hoe gastvrij is Gariep? Hoe gastvrij is Gariep? Hoe gastvrij is Gariep? Het is dus mij van. We gaan een pilsje gaan, we gaan een stuk koeken gaan, we gaan een PSI gaan, we gaan een kop koffie gaan. Helemaal top. Gariep, dank u wel. Ik go bij jongens even te trainen. En dan pakken we de kool van die jacht. Die pakken we een stuk of jou 5 keer even, hè? Ja. Ik verwacht hier ooit wat karpers, maar ze willen net er ook bieden. Maar ik wil waar ze maar wat oors vangen maken, want er staat een petrolie op de kant. Ik wil over dat beter op feestje kennen. Dat ben de vrouwen van het zwembad, die allemaal zwemmen. Die ben allemaal in die betien te zwemmen. En ik hoor het feestje. Ja, ja. Oh, leuk. Skappen. Hey, ja. Don Jans? Oh nee, Dorf van die dwaap. Kom maar op. Goeie, wij ben hier van Dynamiek in Gariep en wij zijn gek op cultuur. We zijn hier bij de culturele hotspot van Gariep, het Geerhuis.
Nou, zul je zien wat je te krijgen is. Wat zal je hier beleven? Ik zal even naar de toneelrepetitie. Toneel, en wat zul je hier precies bij nou? Even repeteren hè, voor het volgende stuk. Oh geen, wat voor stuk doe je, Jimmer? Ik zal het even snel hebben. Dus nee, we zijn correct begonnen. Ik ben benieuwd. Verrek, dat ga ik natuurlijk heel letten. Dan mag ik het ophelden. Oh, dat is ook wel wat. Je dat altijd zo? Nee. Met alle leden. Nee hè, want we moeten wel bijwijzen, want we hebben geen ledenstop. We hebben wel overbolen en overvrouwen. Goed, Ontje. Wij zal maar een bentje dan. Nou, goeie. Goeiemorgen. Maak je gewoon een flesje bier? Een flesje bier? Nee, dat is eerste meteen man. Nou, wat dan? Koffie of thee of zo? Nee, dan moet je maar een portie cultuur. Wat is cultuur? Ja. Oh, dan maak je in het weer en dan maak je af. Bobbelwijze af in de kuddezaal. Nou, maar we hebben een shit. Maar goeie. We zitten hier bij het cultureel erfgoed van Gariep. Wat doe je dit al lang, dit mooie basblazen? Nee, ik doe dit nog zondag hier. Zondag hier? Ja. Maar je ken je gewoon wat ledenbroek, net? Die komt achtsten. Oh. Ik ben even aan het repeteren. Nou, zo. Ja, dat ik laatst een repetitie had, dan ben ik... Oh jeetje, het is Tonnetje, het is joh geen zang. Wat maar studeren? Ja, dat weet ik niet. Nou, jongen, maar even verder blazen. Ik zal wel even verder de cultuur snuiven. Ontje. Nou, goeie. Nou, goeie. Ja. Wat ben je hem niet mooi aan het damien? Ja, sorry, maar dit is geen damje, dit is schaken. Oh, dus? En weer een hele mooie naam, de Lietse Pion. Nou, doe maar. Maar juster wie schaak ik al op televisie? Ja, maar dat lijkt meer op volleyballen. Hier hebben we daar geen last van. Simon, er zit nog niet in de schildering. Oh, dat maakt ook zo. Wat heb je weer eind? Nou, ik ben aan het schilderen. Nou, dat is leuk, ja. Ja. En hij dat soms ook schilderen? Nee, dat is van een van de bekende Grieper schilders, van Jan Hoogstins. En hij zie je nog verder mooie schilderijen hingen. Ik ben hier beneden nog... Ja, daar hing het nog een schilderij van Klaas Koopmans. Ik een hele bekende Grieper schilder. Dus misschien willen we met ons clubje van een van de bekende... Liep het er al haast op, no? Nou, dank u wel. Nou, hier ben je nog culturele bezigheden. Dus daar doe hartstikke wat van maken? Zeker. Ah, hij doet toevallig met een toneelboekje, jongen. Ja, dat weet je nou. Dat had vorige week leren leren. Dan had van de week net leren, baas. Nee, maar dat ga ik niet deden, jongen. Ik improviseer wel wat. Ja. Ik heb wel wat uit de hollen. Ja, dat kan ik. Nou, jou maar nog maar een pilsje, jongen. En jou deze kwast ik maar wat. Klinkt goed. Zeker wel zelf niet in, maar wat zei ze? Neem ik even niet. Ja, dat kan er ook wel, nee. Ja. Nou. Ik ben Rob. Ik ben Geus. En wie zullen jullie zien hoe dwarsem Gariep is? Ben jou een Griene of een Grieze Garieper? Goedemorgen. Goedemorgen. We zijn van de Griene politie. En we zouden graag even weten hoe dwarsem uit jouw leven. Ken ik eerst even naar het huisje? Het huisje? Zou je dat even kennen? Nou ja, doe dan maar. Oké. We zijn hier nou bij jou in de tuin en ik zou graag even weten willen. Hoe dwarsem ben je nou eigenlijk? Nou, ik heb weer de tanks in de groen voor het rijwater. Dat komt van dak af en dat komt in die tank en dat gebruik ik voor autowasje en de tuinwater. En ik hou het kompostbakken in de tuin. En wat kan je eventueel doen met het rijwater? Veters? Nou, je zonder nog het huisje met roosbielen kennen, hè? Dat is een gouden tip. Het is... Dat is een gouden tip. Daar ben ik heel dwarsem, want we zijn nog 57 jaar trouw. Zo? Zo? Ja, 57 jaar trouw. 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 57 jaar trouw.
En hoe hij dat zo met hem volhoudt? Oh ja, door de wereld dus te zijn. Ja, zo, dat kan ik me niet denken. Maar ja, een huwelijk is extra gaan en nemen. Ja, dat kan ik, ja. Dat En ik denk dat je het meeste ja maakt. Dus je maar lang binnen maar en dat bespaar je een auto, je bespaar je een huis, je bespaar je gas, elektrisch. Dat is de groene tip die we gaan maken. Geweldig, prachtig mooi. Ho, wacht eens even. Daar ben je ook niet met de man. Dat kent dan niet. Hoezo niet? Wie ben je van de milieupolitie? Dat kent dan niet. Dat kent dan niet. Voet hem op, man. Milieupolitie? Greenpolitie. Voet hem op, man. Op, zo de wind. Dan heb je een tomaatje. Greenpolitie. Ik zeg het eruit. Dag burgemeester. Rob. Burgemeester Geus. Goeiedag. Hier en welkom. Burgemeester. Zou u voor de camera even kunnen vertellen wat het Worsumersbeleid is van de gemeente Tietjerkstredeel? Onze duurzaamheid, dat wij de gemeente beter achterlaten dan we hebben aangetroffen. Dat is eigenlijk van onze duurzaamheid. Dus. Ik denk dat jou dat prachtig mooi zijn, herr burgemeester. En daarom willen we jou graag het rapport aanbieden wat we voor jou de man moesten ingrijpen. Ja. En we willen jou eigenlijk vragen, burgemeester, als jou trekje maaien naar Griep te komen willen op het Millennium Festival. Om daar aan te gaan, aan de mensen in Griep, waar de groene en grijze grieper is. Nou, dat toch ook wel. Geweldig, burgemeester. Nou. Hartstikke mooi. Dank u wel. Goeie, wie ben je Joert op een bannenmerken in Gariep? En zou je hem zien kennen, ben je een protte meisje, want het wachtje is nou op de koningin, want die zul je van eerst in Gariep komen. En daar is de politie varen op een fiets, een politie op een fiets. Waarom was er jou harde hand even? De koningin is druk aan het zwaaien. Daar word ik een versje van gaan spelen. Wat krijgt een mooi viool spelen jij? Het is geen viool, het is een cello. Een cello? Ja. Oké. En wat voelt ervan dat de koningin hier krijgt weer? Wist ik een beetje zenuwachtig of? Nou, dat voelt bij mij. En dan stapt ze weer in een grote zwarte bolide en zullen we verder op paard gaan. Kan je ook niet vertellen wat hier gebeurt, want wat doen al die mensen hier? We zijn hier op de ijsbaan van Gariep en we gaan haar majesteit hier uitnodigen om de eerste pijl te slaan van de centrale as. Want die komt hier achter en dat is net zeker als er komt de roenwij, maar wie willen nou wel eens weten waar we daar binnen. Wat hou je nou? Zit de koningin in een waarzegster? Wat had dat nou van het? Wat gebeurt hier? Dit is de tegenpartij, zat te zien. Ja, dit ken er, hè? Dit ken er. Oeh, de politie erbij. Oeh. De auto die staat weer en daar rijdt ze weer voort. Nou, mooi dat de koningin hier een buurt in Gariep weer. Ik zie je naast de loco-burgemeester Doeke Vakema. Goeie Doeke Vakema. Nou, goeiedag. Wat vond je ervan dat de koningin hier nou zo krijgt weer? Ja, dat is natuurlijk geweldig. En dat hebben wij nog nooit meemaken. Dat de koningin hier in Gariep komt en in het Tjerksterdeel. Nou, dat is geweldig dat ze even ertussen kan troffen, want ze is nou onderwijs naar Weerta. Maar dat is natuurlijk een spanning en dat het zo mooi rent. Geweldig. Nou, hartstikke mooi. Bedankt.